Max. Deze fax is van Anja Minjaard uit Heemstede. Anja is van mening dat Nederlandse voetballers niet goed, mooi genoeg juichen na een doelpunt. Er wordt bijvoorbeeld in Nederland nooit eens een groepsjuich uitgevoerd. Met name de spelers van het succesvolle en dus veel scorende Roda zouden veel enthousiaster, mooier, beter moeten juichen. Harry en Anja gingen naar Kerkrade. Nou, Anja gaat het jullie uitleggen. Luister goed naar haar en hier komt de eerste, daar gaan we. Oké, okay. Wat we als eerste gaan doen is een ratslag. Iedereen weet wat een ratslag is, ja? Heel erg goed. Nee hoor, dat staat niet voor. Wie weet het wel? Ik weet het wel. Het is. Maries, denk ik. Nee, ja, jongens, wie is zo goed in de ratslag? Moet ik het zelf voor gaan doen? Ja, doe even zelf. Goed. Nou, let op hoor. Hier. Dit is een ratslag, ja? Roda oefent een hele serie nieuwe juichvormen. Wat we nu afspreken bij de Roda, net was het de Roda Ratslag en nu gaan we naar de Roda Rups. De Rups heeft Roda nog niet helemaal onder controle. Wordt dit Roda's nieuwe juichen? Of kiest Roda voor de hoepel? Ook de Roomba ziet er bij Roda goed uit. Gaat liggen op je buik. Deze plus zou misschien slachtoffers kosten. Ten slotte kiezen Huibers en zijn makkers voor de hoepel en de Roda Rups. Ja, jongen, ja, jongen.